Le Zoute Grand Prix, c'est un rallye de régularité, le Zoute Rally. C'est un concours de beauté, le Zoute Concours d'élégance. Et c'est une balade réservée aux GT modernes, la Zoute GT Parade. Mais c'est aussi un salon de l'automobile exclusive, un salon en plein air, avec des podiums déployés dans toute la ville et qui accueille les bolides des 15 marques partenaires de l'événement. Wat deze rally ook bijzonder interessant voor ons maakt, is de combinatie van oud en nieuw. Pour Bugatti, c'est un endroit exceptionnel. On connaît la réputation ici de Knokke-le-Zoute. Achter mij defileren de prachtige classic cars voor de technische controle van de Zoute Grand Prix. En kenners kunnen ervan meespreken. De passie voor oldtimers is vooral een kwestie van zinnelijk genot. Gehamerd plaatstaal, spaakwielen, verkroomde tankstoppen, gepatineerd leer en ouderwetse instrumentenborden. À midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. We staan klaar voor de start, de derde editie van de Zoute Grand Prix. Meer dan 150 mooie auto's aan de start. We hebben goed geslapen, maar we zijn nog altijd zenuwachtig. Gelijk ieder jaar. Het gaat niet regenen. Nee, we hebben dat geregeld. Alles wordt hier geregeld. Het weer is droog, een beetje winderig, maar perfect. Als het droog blijft en mijn roodboek niet wegsmelt, ben ik al heel tevreden. We hopen dat het regent vandaag. Dat het duidelijk is. Ja, voor iedereen, dat is gezellig. Ook dit jaar blijft de Zoute Grand Prix trouw aan zijn bekende formule. Een uitzonderlijk deelnemersveld van meer dan 150 auto's, allemaal gebouwd tussen 1920 en 1967. Een traject van 500 kilometer met verschillende regelmatigheidssectoren. En voor wie geen zin heeft om zich in het strijdgewoel te mengen en tegen de klok te rijden, een tocht met een roadbook op een lichtjes aangepast parcours. Over één ding zijn alle deelnemers het roerend eens. Het belangrijkste is dat je je amuseert zonder gekke dingen te doen. Mooie baantjes, niet verloren gereden, fantastisch co-piloot denk ik mee. Il fait beau à Knokke, mais le reste de la Belgique il faisait pas beau. Beaucoup de boue, mais on s'est amusé. Het was echt super. Een heel tof parcours, we hebben geen fouten gemaakt. Gewoon een fantastische organisatie, fantastische rally. Maar we hebben veel vrienden die meedoen.
Oui, il y a effectivement deux choses à distinguer. D'une part, le rallye qui se jouait sur 2 jours avec un roadbook baladeur et un roadbook régularité. On a effectivement, avec George Van Oosten, trouvé des routes absolument splendides où chacun a pu profiter des qualités de sa voiture et du plaisir de sa voiture ancienne. Heel goed georganiseerd, mag ik zeggen. Het weer, ja, dat is niet van belang. Uiteindelijk, er is een bepaalde sport bij. We zijn met oldtimers, we zijn met vrienden. En de organisatie is van de Zoete Automobielclub fantastisch. De Zoete Grand Prix is ook de ontmoetingsplaats van de echte autogepassioneerden. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors. Ici c'est confortable, laissez-vous faire, Milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur, et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, Milord, vous ne m'avez jamais vu. Je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. On l'a dit, la passion pour la voiture ancienne passe par le plaisir des yeux. Du coup, les organisateurs de l'événement ont eu l'idée d'un concours d'élégance. Un concours qui se tient depuis l'an dernier au Royal Zoute Golf Club sur le fairway numéro 1, avec des voitures d'avant et d'après-guerre primées dans différentes catégories. Un concours aux ambitions internationales, donc un peu à la manière de celui de Pebble Beach ou de la Villa d'Este. Het is een Ferrari van 66. Een iets speciale Ferrari. Het is een GTC. Het is een wagen waar er maar 3 van gemaakt zijn geweest. De auto is een Minerva 32 pk, het model AK. Wij delen de passies van onze cliënten en dat is ook de reden waarom we zo'n mooi evenement zoals de Zoete Grand Prix van bij het begin al hebben willen steunen. De Zoete Grand Prix omvat een regelmatigheidsrally, de Zoete Rally, een autosalon in open lucht, de Zoete Topmark, een schoonheidswedstrijd, de Zoete Concours d'Élégance en vanaf dit jaar ook een rondrit voor moderne GT's, de Zoete GT Tour. En dat in samenwerking met de Koninklijke Automobielclub van België en de Belgische Automobielfederatie FEBIAC. Van Sint Maartenslaten tot hier in Knokke. Allemaal dreamcars. Heel mooi. Ja, echt heel tof. Gevarieerd, ja. Heel leuk, hè? Mooi weer, leuke wagens, toffe sfeer. Ja, het was heerlijk. Eergisteren hebben we dezelfde baantjes ongeveer gedaan met de oldtimer. Nu met een wagen die 50 jaar nieuwer is. Ook een fantastische ervaring. La route du Zoute GT Tour était vraiment très sympa. Et puis toutes des GT sur la route, c'était vraiment très amusant. Aujourd'hui, le GT Tour se développait depuis la Thème Saint-Martin jusqu'ici. C'était des routes qui étaient plutôt faites pour des voitures GT.
avec également le même plaisir de conduite par rapport aux facultés de la voiture. Les 2 premiers jours du rallye ont été un peu mouillés, comme vos images le montreront certainement. Et aujourd'hui, il y a plein soleil aux août, où d'ailleurs, je peux le dire, il fait toujours beau. Het was weer meer dan een geslaagde editie, de 3e editie van de Zoete Grand Prix. En hier bij mij zitten de 3 Bernie Ecclestones van dit grootste event. David, de Zoete Grand Prix, de rally, de Classic Car Rally. Je bent een gelukkig man. We zijn meer dan tevreden over onze Zoete Rally. Meer dan 150 auto's aan de start dit jaar. Ja, en dan ook terecht, wat voor auto's, heel wat collectiestukken zelf. Dat kan je ook zeggen van de Concours d'Elegance, Philippe. We hebben het weekend mooi kunnen afsluiten met een Concours d'Elegance met meer dan 40 top collectiestukken uit Europa die de collectioneurs vanuit ons omringende landen naar Knokken hebben gebracht. Zeer tevreden. Ja, en het zijn niet alleen classic cars, maar ook de nieuwe Dreamcars kwamen aan bod, Philippe. En jij had een droom, een record breken ten opzichte van de vorige edities en daar ben je wel in geslaagd. Absoluut, we hebben er 15, dus weer om ook een record. En weer om avant-premières, dus super tevreden. Ja, en daarvoor komt het volk natuurlijk graag naar hier, om die mix te kunnen zien van Dreamcars en de nieuwste wagens, zeker de avant-premières. Jullie zijn tevreden en zeer moe, veronderstel ik. Komt er nog een 4e jaar? Ik denk dat we niet moeten twijfelen, Philippe, de datum. De afspraak is van 10 tot 13 oktober 2013 op dezelfde plaats hier in de Zoete Drivers Club in Knokken. En wie is erbij?